Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Venezolaanse president Nicolás Maduro overweegt de luchtgrenzen te sluiten tussen Venezuela en Curaçao, Aruba en Bonaire. Dat meldt de Extra vanochtend, die het uit bronnen in Venezuela heeft. Tot nu toe is er echter nog geen beslissing genomen. De overweging van Maduro heeft te maken met de beslissing van Curaçao om Juan Guaidó te erkennen als interim-president van het land. Vorig jaar sloot Maduro ook al de grenzen, zowel door de lucht als over zee voor enkele weken. Het gebrek aan groente en fruit dat niet meer via de barkjes naar Curaçao kwam, werd nijpend op het eiland. Uiteindelijk ging de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok naar Caracas toe om een akkoord te sluiten, waarna de grens weer open ging. Nederland maakte gisteren bekend dat Curaçao een van de logistieke humanitaire hubs wordt voor hulp van de Verenigde Staten en andere landen aan Venezuela. Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat heeft erop duidelijk gemaakt dat het geen militaire hulpactie inhoudt. Volgens Ruggenaat gaat het om een civiele hulpoperatie, niet een militaire actie. Hij vergelijkt de hulp met die aan Sint Maarten nadat deze was getroffen door orkaan Irma. Ruggenaat wil de perceptie vermijden dat Curaçao zich mengt in het militaire bewind van Venezuela. Het gaat volgens hem juist over het distribueren van voedselpakketten, materiaal en medicijnen. Op de dag dat bekend werd dat Curaçao een logistieke hub voor verschillende landen wordt die humanitaire hulp aan Venezuela leveren, heeft de commandant van de US Southern Command, admiraal Greg Fuller, een beleefdheidsbezoek gebracht aan Curaçao. Hij ging onder meer langs bij de gouverneur van Curaçao en had overleg met de militaire top al hier. Tegelijkertijd maakte hij ook een bezoek aan het herdenkingsmonument met betrekking tot de torpedering van de USS Erie in de Tweede Wereldoorlog. Samen met de Amerikaanse consul-generaal op Curaçao, mevrouw Margaret Hawthorne, onthulde hij het monument. Volgens minister-president Eugène Ruggenaat is de raffinaderij heel belangrijk voor de stabiliteit van het land, maar ook voor de perspectieven die het land heeft. Gisteren zei hij tijdens een nationale rede dat hij er alles aan blijft doen om te zorgen dat de raffinaderij draaiende blijft en daarmee om ervoor te zorgen dat de mensen hun baan behouden. Hij stelde dat het niet makkelijk is geweest tot nu toe en dat het een grote teleurstelling is geweest dat de laatste preferred bidder uiteindelijk heeft afgehaakt. Maar hij gaat door en hoopt voor het eind van het jaar met nieuwe plannen te komen. De overheid heeft een speciale Facebookpagina geopend waarin men aandacht wil besteden aan nepnieuws, het zogenaamde fake nieuws. Op die pagina wil men de waarheid vertellen, omdat men op die manier wil voorkomen dat fake nieuws een eigen leven gaat leiden. Opmerkelijk, omdat de taak van de overheid natuurlijk ook is om via de gewone media zo transparant mogelijk weer te geven wat de plannen van de overheid zijn. Voor wie interesse heeft, die kan naar de pagina www.gobierno.cw. Als Joaquín El Chapo Guzmán wordt veroordeeld, komt hij waarschijnlijk terecht in de best beveiligde gevangenis van de Verenigde Staten. Het klinkt als een bioscoop, maar de ADX Supermax in Florence, Colorado is geen prettige plek om te verblijven. Hier worden alleen de grootste boeven naartoe gestuurd die een groot veiligheidsrisico vormen. Guzmán ontsnapte al 2 keer eerder uit zwaar beveiligde Mexicaanse gevangenissen. In 2001 kwam hij via een wasmand buiten en in 2015 via een tunnel die handlangers hadden laten uitgraven. Volgens experts komt Guzmán vrijwel zeker terecht in de ADX Supermax, die zo veilig en sober is en zo afgelegen ligt dat het de Alcatraz van de Rockies wordt genoemd. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.